Bonsoir. Ik heb geen gezicht. Je zou het nu misschien niet zeggen, maar geloof me, morgen krijg ik gelijk. Uit ervaring is gebleken, de combinatie ogen, neus en mond vormt geen garantie voor gezicht. Het geleidelijke inzicht. Ouders die tranen vergoten om de stand van mijn pasgeboren ogen. Precies zo kreeg een kind met Down-syndroom. Maar elke dag daarna stond mijn blik weer anders. Iedere morgen bloosde ik opnieuw hardhandig, leven in kleurloze wangen tot een benadering van een gezicht. Nog vroegen de mensen of ik ziek was. Zo bleek zag ik dat ik doorscheen. Achter mijn vel als overtrekpapier doemden vage contouren op. Alleen wie goed genoeg keek, ontdekte zelfs lijnen. Als tiener trok ik ze over tot ogen. Nooit helemaal dezelfde, zonder vaste hand was het geen gezicht. En geen spoor van mij in het jaarboek, behalve een schim op een pasfoto achter lange plukken haar. Andere plukken voortdurend grappen als rijpe appels uit mijn mond. Uren kan ik doorbrengen aan de bar zonder ooit aan de beurt en zonder bier. Ik mag geen naam hebben. Al was ik de eerste die je zag op dit feest, al hield ik de deur voor je open, al had ik je al zo vaak gesproken, toch vroeg jij nog eens naar mijn naam. Was jij geen scheikundelerares? Ik zou erom kunnen lachen als ik een gezicht had.